Mijn naam is Jolande van Eindhoven. Ik ben afdelingshoofd bij de Europese Commissie, bij het Directoraat-Generaal Defensie, Industrie en Space. En ik ben hier namens de Europese Commissie om het eiland van Bonaire, maar ook natuurlijk de bredere regio, om aan te geven wat de mogelijkheden zijn om het EU Space programma te gebruiken. Het is voor ons heel belangrijk. We hebben een aantal componenten onder het Space programma. Galileo, waar nu inderdaad een sensor station wordt gebouwd hier op het mooie eiland. Maar we hebben ook nog Copernicus, we hebben ook EGNOS. En al deze programma's die zijn ervoor wereldwijd om mensen te laten weten wat ze kunnen gebruiken. Dus de data en de diensten die wij leveren vinden wij heel belangrijk dat die inderdaad wereldwijd worden gebruikt. En ook dus voor het eiland van Bonaire, maar ook voor de bredere regio hier. We hebben wat samenwerking al met Latijns-Amerika en de Caribiën ook. Maar er kan veel meer gedaan worden om space te gebruiken in het dagelijks leven. Of het nou gaat om climate change, of het gaat om biodiversiteit. Er zijn heel veel mogelijkheden waar de data, maar ook de diensten gebruikt kunnen worden om echt een verschil te maken hier op het eiland. We hebben de afgelopen 2 dagen heel veel interessante verhalen gehoord over de mogelijkheden, maar ook echt concreet kunnen zien wat je kan doen met de data en de diensten en hoe je die kan gebruiken om Bonaire zo mooi te laten blijven zoals het nu is. En om te zorgen dat inderdaad bijvoorbeeld climate change niet een hele grote verschil gaat maken voor het eiland. Dus dat is voor de Europese Commissie ongelooflijk belangrijk, dat de data en de diensten die we leveren, dat die worden gebruikt en dat die inderdaad ook hier op het eiland het verschil kunnen maken. Hoe belangrijk is zo'n station voor Bonaire? Het station heeft 2 functies. En een van de functies, en dat is voor ons heel belangrijk, voor de Europese Commissie, dat de antenne ons helpt om te zien of inderdaad de constellatie gezond is. Wij moeten informatie hebben over de satellieten. En we weten niet, heel simpel, hoe oud een satelliet kan worden. Dus daarvoor is het station heel belangrijk. Daarnaast heeft het absoluut een aantrekkingskracht om te laten zien wat je kan doen met diensten en data vanuit de ruimte hier op aarde.